Nou, je ziet wel, hè, het is aardig vol. Maar dit is leuk natuurlijk. Hè. En wagen. Ja, en vies het ik wel een beetje spannend. Ja. Hey Jan. Hoi na. Hey jong, gefeliciteerd met de Jedi. Ja, ik dacht Wat nog. is het toch 44? 44. Ja, plus 4, plus 4. Wat ging hem goed aan? Mooi hè? De terugdoor. Echt in de brug. Leuk. Heel veel vrachtauto's in de buurt. Heel hoop chauffeurs die ik wel ken. Ja? Die daar, Erwin. Dat is mijn neef. Er is maar die neef mee. Ja! Ja! Wat leuk, hé. Ja! En best wel eens vaker maar die neef mee geweest. Nee! Voor het eerst! Ken je wel rieden? Ja! Dat was ik wel. Ja, dat tast wel. Ja! Dat was ik wel. Ik hoop je het voor daar, ja. Ja! Voor daar. Dat hoop ik. Dit is de derde of vierde keer dat ik mooi doe. Oké. Nee, dat is hartstikke leuk. Voor de meesten is het hartstikke leuk. We vinden het zelf ook leuk. Ja. Dus Dat de eerste keer dat die neef meeneemt. Ja, dit is de eerste keer. Dat is vier, ik begreep me de eerste keer dat er zelf mooi riet. Oké, ja. Dus dat, leuk. Ja. Ja Jan. Hallo? Daar heb ik in over. Waarom het? In 86 mei. 86 vrachtauto's. Ja, ja. En we zijn in 2010 ben ik er natuurlijk een beetje mee begonnen. Toen had het natuurlijk net zat het nou in. Maar toen de eerste keer in we 60, 64. En nu hebben we gewoon eigenlijk elke 2 jaar. De laatste dag van augustus met de vakantie een beetje uitkomt, maar de laatste sneur van augustus hebben we dan de terugrit. Het grootste gedeelte van de passagiers komen uit Maaikingen, van Sint-Nicolaasgracht. En nou, er komen een heleboel die komen via Facebook, hebben die hun aanmelden. En ja, zo vullen we de auto's mee meeski. Die begin ik mooi. Ja. Ja, ja. Al die Ja. hè? Ja? En wij zijn al die mensen toch aan, hè? Ja, dit is nog de vierde keer, hè? keer of zo, ja. Ja. Daar we Ja. maar gaan binnen. Ja. En waarom is het dan mooi? Dat ik het leuk vind. Ja, en ja, En de chauffeur is ook leuk? ja. Toch? Ja. Ja, zeker. Ja. Goedemorgen. Nou, Sjoerd, dit is een uniek mandje. Want Sjoerd, die had nou het eerste sponsorde t-shirt wat we hier van de eerste tocht. Ja? Allemaal vrijwilligers, ja. Ja. En ja, Henk en ik, wij sturen dat grotendeels aan. En dan hebben we Jan Mendel nog, die we hier krijgen op de motor. Die is ik mede-organisator, zeg maar, bij Machine. En ja, ik loop de karren natuurlijk, maar de rest doet niks minder dan mij, hè. Ik hoef net heen geplaatst te worden, zeg maar. Nee. Zwaai staan ze wel even naar huis? Ja! Dit is een beetje krappe boel, jongens. Ik heb wat strak parkeerd gelopen. Ja.
keren eruit en we zitten nu in Wolvergeer. En daar hebben we allemaal, krijgen ze een lunchpakket en dan krijgen ze een broodje hamburger en koffie en thee en wat, even naar je wc natuurlijk. We bloeien een oerlijk en dan gaan we weer verder. Hoe is het? Goed. Ja? Leuk. Heel leuk. Hoe dat in Evert? Ja, goed. Ja? Ja. Nam je goede bochtjes? Ja. Geen peeltjes mijn om? Nee. Nee, zeker niet. Genieten, hè? Als het 1 keer niet, dan geniet ik zelf ook. We hebben een boel werk van machinalen en dan is het leuk dat het zo slaagt. Mooi speciaal Ja. jeetje. Ja, we kennen het mooi. Een jubileum, maar qua leeftijd een jubileum, qua terugrit, hè, omdat het de 10e keer is. Dus dat is echt helemaal top.